dit is wel zund, hè? Ja, echt wel. Mag ik dit nog... Ja, voor mij wel. Dan word je er 2 keer jongen van. Daar groeien ga je van groeien. Lekker, hè? Ja, ja. Nee, dan had iemand zijn aardbei laten liggen. Dat is... Dat kun je ze niet laten liggen. Nee, zomerkoninkjes moesten... Alles wat lekker is, maar een vinger lang. Vind ik ook niet. Wat zegt u nou? Alles wat lekker is, maar een vinger lang ongeveer. Ja, koop toch meer, Jan? Nou ja, goed. Dat zijn wij niet tevreden mee. Jij ziet echt stamgast. Ik joh. Ja? Tot vervelendste. Dat ik af en toe zeg, Jan, in godsnaam gaat terug. Want Ja, dat is Maar, ik kijk maar aan dat hij zegt. en dat wordt gewoon gezakt waar Jan bezig. Ja, Ja, anders kan die het ook niet horen. Dan kan hij ook niet zeggen wat ik ga. Maar als de dames zeggen van Jan, het is tijd om te gaan, dan gaat Jan ook. Nou, En dan beginnen we over zijn poes en dan is hij zo thuis. ja. Wat valt er te vertellen over de poes van Jan dan? Ja, dat Wat, is hè? een poes, jongen, dat is hem alles. Dat is mijn alles. Ja. Ze hebben me vorig jaar nog van zee afgehaald. Met de wc? rescue, met de rescue. Ik had de poes ook bij me, maar het was zo'n storm. Dat ik ging met de boot het IJsselmeer over, maar ze hebben me 2 keer eraf moeten halen. Met poes en al. Met poes en al. En hij kroop onder het bed. Ik zei stoevoer. Zei ik tegen hem, maar hij maakte zo'n lawaai. Hij kroop onder het bed. Hij was angstig. Ik kwam 3 meter eruit. Ja, maar geen wonder als er zo'n dingen tegen je gezegd worden. Dan zou ik ook onder het bed kruipen. Die poes van mij die schooit de hele dag. Maar ik schooi af en toe ook. Ja. Wie is nou de baas, hé? Ria. Ria. Ria, hoe lang is dit? 36 jaar. 36 jaar is dit café al. Ja. De kiekster, hoe moeilijk ben je? Je kunt er een beetje zo goed. Nee. Nee, maar dat is lang, hè? Ja, maar dat is lang, maar helsen het bewust in de oorspronkelijke staat? Ja. Ik heb 1 keer heb ik allerlei dingetjes willen opknappen, zoals dat stuk daaruit. Oh, En maar dan dit is de plek van Jan toch altijd? Hier Ja. stond Jan eerst altijd met zijn... Die houten poot. Ja, dit was die toch? Nee, dat is een beugel, maar dit is een houten poot. Al vanaf 1957. Ja. En toen kwam ik hier Moet ik later, geluiveren? Wat heeft Ja, in de jaren 60 Ja, kwam echt ik wel. hier. In de jaren 60 kwam ik hier. Ben ik ook getrouwd hier. Ja. Of wat? Met Dat weet ik niet. die Ja. van Tweede van keer die wel, meubels. maar Ja, dat weten wij allemaal niet. Daar waren we niet Tweede bij. keer wel, tweede Van keer Frank, wel. ja, ik ben 2 keer met haar getrouwd. Ik denk, Oh het ja, komt wel ja. goed aan. Nou, dan Maar het is kwam ze niet daar. goed. 2 keer met dezelfde getrouwd? 2 Ja. keer, ja. Ja, dan is Jan ze Lo. toch? Om het zeker te weten. Nee, ik denk, het komt wel goed. Dat het niet goed was. Maar zei u daar net zo lelijke dingen tegen als tegen die poes van u? Ik heb altijd, ik ga me wel niet. Nee? Nee, ik ga me wel niet. Ik zeg wat er echt voorkomt. Maar op dit moment geen vrouw meer in het leven van Jan? Dat maakt dat gedoe. Maar het zijn beurschippers van je loon, zeg ik. Je mag het even vasthouden en dan mag je het afgeven. Zo werkt dat. Ja. En dat werd dan gewoon gezag in het openbaar. bijzijn van de dames in Ja, kwestie. Waarom niet? We horen hier van Waarom alles. niet? Mag toch iedereen weten? Tuurlijk, hè, Jan. Hé Maria, 36 jaar, maar volgens mij is dit een soort van hoeskamer van Maasbracht. Ja. Voor de ouderen. Ik ben hier 2 Ook keer voor de getrouwd. ouderen. Ook voor de ouderen? Ja, hier komen, pas op, wij zijn een van de jongsten, denk ik. Nee. Is toch, Ja, ook, is, toch? toch, is toch ook nog maar een jong blumken, of niet? Ja, ik wel. Blonde haren, blauwe ogen, uit een sprookjesboek gesloten. Nee, maar Alsjeblieft. hoe komt Ga zich, jij zingen voor hoe me? het zich? Anita. Anita, hoe komt zich hier terecht? Bij Ria, in het café. Ook een stamgast. En nou helpt ze me. Dus van de goede kant van de bar naar de... Nou, de misschien nog betere kant, ik weet het niet. Je zussen van alles, hè? Maar hoe, ik ben zo'n begeven moment best ik gewoon, hey, mij gewoon helpen, ging dat vanzelf? Of, Ja, eigenlijk wel een beetje. Ja, Ja. ik kwam, ja, In de zomers zomer dan, kan hè? je dat Op niet donderdag. alleen. Die kan dat niet alleen. En de keuken en de bar en het terras. Ja. maar heb je dat altijd alleen gedaan? Nou nee, niet echt altijd alleen. Nee. Er waren wel links rechts wat hulpen.
Maar Anita staat nou vast, hè, voor de donderdag. Dus Anita is vast op de donderdag. Ja, Seizoen, op de hè? donderdagmiddag. Ja, als de markt is. Wat is er zo leuk aan het werk? Nou, dan is het gewoon druk. Ja, ik heb sowieso vaak horeca gedaan, hè. Dus, Maar als ik, want Ria zit van het is ook een plekje waar de ouderen van Maasbracht Ja. komen. Wat maakt dat werk leuk? Is dat ook het contact met de mensen? mensen, ja, en ik neem vaker mijn vader ook mee. Die komt ook graag hier. Neem ze pap mee. Ja, pap, 89 jaar, ja. 90 toch? Ja, nee, die wordt niet. Dat hoop Oh. ik dat hij 90 wordt, hè. Bij leven en welzijn. Ja. En mijn moeder die zit hier al lang, Ja, ook. 90 jaar. Ja. En dan is ze boos als je ze niet komt halen. En jouw moeder woont in Maasbracht? Herten. In Herten? Ja. En hoe komt ze dan hier naartoe? Ja, ik Dan zeg, haal jij ze op. ja, zo. Maar als Nou ik, kan het nog, hè. precies. Als ik jou dan hoor zeggen van het is ook een ontmoetingsplek voor ouderen. Ja. Is dat voor jou belangrijk, het sociale aspect? Ja, van- ja, best wel. Ik ben eigenlijk best wel heel sociaal. Vertel. Ja, zo met alles. Ja, leg eens uit. Nou, die pakketten en mensen helpen. Wat voor en pakketten? Wat ik gedaan heb met die jongen van de supermarkt. En dan hebben we het over Die Voedselpakketten. Voedselpakketten. Ja, die boodschappen. met die jongen van de supermarkt. Nee, met die jongen hier uit de straat en medewerker van de supermarkt. Waar we even de naam niet van mogen noemen. Ja, dat maar ja, mag die niet. ligt tegenover ons. Die Ja. De supermarkt zo. aan de overkant. Maar en voedselpakketten, die maak jij zelf met Die behulp hebben we. van. Ja, En waar gaan die dan naartoe? naar mensen. Binnen draagkrachten. Zo, ja, mensen die het echt nodig hebben. En die zijn er veel hoor. Niet denken dat alleen de buitenlanders het nodig hebben. Maar hoe Nederlandse zit het mensen. dan, Ria, met de mensen die. Er bestaat ook zoiets als de voedselbank. Ja, dat weet ik. En waarom moet jij Maar dan. die nog- mensen schamen zichzelf om daar in een rijtje te gaan staan en voedsel te gaan halen. Geloof me maar. En hoe weet jij die mensen te vinden dan? Ja, dat hoor je. Oren open doen, ogen open doen. En dan links, rechts wat informatie. Ja, zo als. En dan zet je die gewoon aan de deur. Of... Ik zet die gewoon aan de deur. Ik bel aan, ik zet ze aan de deur en ik ben weg. Ja. Oh, zo gaat dat belletje trekken in 2017. Oh. Maar er zijn ook mensen die zeggen van kom, die heb ik over, pak die mee. Die heb ik niet over, maar die is voor jou bedoeld, snap je? Meer dan 100, hè? Ja, 153 hebben we er Dit jaar, maar dat hebben we gehad, hè. uitgedeeld. Ja. Ja. Is dat dan rond de feestdagen of zo? Of? Ja. Ja? Ja. En dan hebben we één dame die heeft dan als dankjewel met de paas een hele mooie paaskrans gemaakt. Hè? Ja. Ja, Ik was prachtig. zo blij, ja. Wij ook hè. Dat is toch een dankjewel hè. Toch? Door 1000 voor. Ja, ik vind het leuk. Ik vind dat fijn. Om te doen. Anita, hoe lang kent de Ria al? Oeh, te lang. Nee, toch wel een hele poos, hè. Ja, ik denk 20, 25 jaar Ja. zeker. Ja, ik ben ook van mijn vraag. Ja. Hoe zou zich Ria willen omschrijven? Moet dat? Oeh, dat vind ik een lastige. Ja. Ik kan een kreng zijn hoor. Ook dat, maar ja, dat kan ik ook. Ja. Dus, Maar normaal als ik iemand kan helpen, dan, ja, dan doe ik dat. weet je, ja. Jo, Waarom niet? wat dacht je dan? Hè? Als je iemand kan helpen, dan zul je het niet nalaten. En wanneer ben je in kring? Als Jan niet wil vertrekken? Nee, als iemand Nee, wel let op. als mij wel let iemand op. best zo maakt. Ja, Als ze maar aan mijn kop zitten te zuren en te steken. lukt dat nog na 36 Ja, jaar? dat Dat lukt nog speuken. wel. Dat ze je de pis lauw maken? Ja? Ja, proberen hè. En is dat dan onder invloed van een Ja, babbel? meestal wel. Maar de meeste mensen die hier komen, het zijn gewoon heerlijke lui. Als je nou een uur, anderhalf later was gekomen, had je het gezien. Vol met oudere mensen. Geweldig. Zeg je nou u tegen mij? Ja. Netjes zou opgevoed, hè. zou eigenlijk andersom moeten zijn. Mijn Hè? moeder die zou het niet graag anders horen. Ja.
Let mam daar nog op? Jawel, Ja? ze zegt nog wel eens, hey, wat dacht je ervan? Ja heeft, hoor. heeft mam een vaste plek als ze hier Ja, is? achter de tafel. Daar. Ja. Ja. Ja, En zit ze dan hier? Nee, Nee, tegen daar, de- daar. Want ze moet alles kunnen zien. Ja. ja, zit niet in Alles in de gaten Maar houden. heeft mam ook een achtergrond gehad dan in horeca? Nee, mijn moeder niet. Nee. Ze heeft eigenlijk altijd een hekel aan alcohol en aan roken gehad. En toch zegt ze, ja kind, ik moet jou helpen. Ze heeft mij echt heel lang geholpen totdat ze niet meer kon. Stonden jullie met z'n tweeën in de zaak hier? Nee, ze kwam gewoon. En hoe hielp ze dan? Waarmee? Een beetje afwassen, een beetje de boel schoonmaken. Ja. Dus daar kan ze echt van genieten, als Ja. ze hier nog... Ja, want door laatst toen was het best wel druk. Och kind, zeg, kon ik je nog helpen? 90 jaar. Ah, ze is oud aan het worden. Ja. Ze is nog oud aan het worden. Ja, wat wil je aan 90 jaar? Ik weet het, ik Hè? weet het. En dan doen ze hier wat kaarten. Ja, Met wat vaste klanten ook. Ja. Dus over 1,5 uur zit het hier helemaal vol met ouderen. zo'n beetje. En wat komen die dan doen? Koffie drinken. Koffie drinken. Aan 7, hè? 7? Nee, maar dat is leuk. Koffie drinken. Ja, gewoon elkaar ontmoeten, hè? En dan is het hier poepgezellig en dan ben jij tevreden? Ja, meestal is dat dan buiten. Als het fijn weer is, dan zitten ze buiten. Ja, zeker ben ik dan tevreden. Als er gezelligheid is in Ja. de... Ja? Toch? Nu wel. Gezelligheid ken geen grenzen. Zo is dat. En hoe lang blijf jij dit doen? Zolang het gaat? Dat weet ik nog niet. Mijn moeder is nog lang niet weg, dus ik blijf nog mooi hier. Ja, denk je moeder wordt 100? Ik hoop het, maar ja. Dat kan Denk ik niemand niet. zeggen. Denk ik niet. Bij leven en welzijn. Ja. Hallo. Hoi. Hallo. Kom maar even door. Ja, je ziet het goed. Oké, kom maar. Ja, dat kan. Oh, boete wilt je dat. Ik wil goede koffie. Ik ben net van te warm. Is wat te regelen, denk ik. Doei! Smakelijk. En Bobby, Dat is de moeder van John van Bommel. Nee, Mark van Bommel. Mark van Bommel. Echt hoor? ja, Ja. dat is de moeder van Mark. Ja. Mooi, hebben we toch de moeder van Mark van Bommel zomaar. Dat is toch wel hier aan deze kant.